Officieel zet het watersportseizoen pas deze week uiteen, maar op verschillende plekken officiële openingen. Maar een soort mensen hebben alweer een rondje maken met de boot. En de havens liggen vol. Nou, vriend, hier om deze tijd wie dit voor de helft nog leeg. Maar net alleen de mensen die zelfs een boot hebben gaan erop uit, en ik ben mensen die een boot hier en matten begint te kriebelen. Een kriebel die ze de Aronieren net hienen. Ik ben natuurlijk een heel soort mensen die net volle geld mee te besteden. Dat vernemen wij goed, ja, want die komen ik nou nog steeds net. Maar mensen die wel wat hebben en de laatste hier een heel spaarzaam zijn, gewoon uit onzekerheid. Wij hebben wel de indruk, en dat heb ik gezien aan de verkoop van wat gebruikte boten de laatste tijd, dat mensen dat geld wel weer door in te zetten om dingen voor het plezier te doen. Dus het is die kommer- en kwelgedachte die we allemaal jarenlang hand hebben, dat Calvinistisch is er een heel beetje oud. Mensen door het dus weer aan om geld uit te gaan in de watersport. Het betierde mooie waar zorgt het rondom in de provincie nog eens voor extra watersportdrukte. Kijk, het mooie weer dat nodigt een heleboel mensen uit om aan hun boot te schroeven of aan een vakantie te denken. En dat merken we terug in de boekingen. Ik weet zeker van de Sielskwallen bijvoorbeeld, die hebben dat al een paar keer uitsprutsen, dat ze hele goede boekingen hebben. Nou, dat zou het wel een beetje. De verhierboekingen zijn bij al mijn collega's beter als Vlientier. En de hele fleur is er gewoon volle meer. Positieve loeden dus vanuit de watersportbedrijven. Maar die positieve loeden komen naar jaren van Delgong. De watersport had de Aronieren trots de economische crisis een soort klanten verlengen. En het is maar de vraag of die het wetter weer opgaan. Nou, de tijd is anders. De tijd van internet en snelle acties. En wij spelen daar met z'n allen in Friesland als ondernemers en allerhande clubs op in. En wij doen ons uiterste best om de mensen weer voor Friesland te winnen. En of het dan allemaal lukt, ja, dat zien we aan het eind van het jaar. Maar de eerste tekenen binnen dus goed. De ondernemers hebben in elk geval alle betrouwen in de toekomst. De meegereden ben voorbij. 100%.